Welkom beste medereizigers, weer bij een nieuwe video van de Openbaar Vervoer Passagier. Het is een tijd geleden dat ik een lange video heb gemaakt. En dat komt omdat ik heel veel bezig ben geweest. Onder andere in mijn reizen in Duitsland. En ik heb af en toe de camera een beetje weggelaten. Nou, we zijn hier vandaag in Bocholt en niet voor niks, want we zijn hier op een modelspoorbeurs. Het is geen onbekende, zoals jullie weten volg ik Veranstaltungsschäfer en hier begon de allereerste reis van hun modelspoorbeurs die ik toen ben gaan volgen. En sindsdien ben ik elke plek afgegaan die zij bezocht hebben. Nou, ik ben op tijd. We gaan kijken hoe de boel weer een beetje wordt opgebouwd. Natuurlijk de sfeer op de modelspoorbeurs. We lopen ook weer langs de verkoopstand zoals jullie gewend zijn. Ik ga jullie mee naar binnen nemen hier op de modelspoorbeurs in Bocholt. Ik wens jullie alvast heel veel kijkplezier. En voor ik het vergeet te vertellen, mijn kanaal die heeft bijna de 2000 abonnees aangetikt. Mijn kanaal die bestaat een jaar en in dat jaar ben ik dus ontzettend gegroeid. Ik ben ontzettend trots op al die abonnees, waarvoor super bedankt mensen. De trein wordt alsmaar langer. Jullie hebben de focus kunnen zien dat die steeds meer op modeltreinen is komen te liggen en ik wil me daar steeds meer in gaan specialiseren. Om die trein steeds langer te maken en om jullie te voorzien van steeds meer content en ook steeds betere content, is het goed als mijn community blijft doorgroeien. Want hoe meer mensen er in die community zitten, hoe meer abonnees ik heb, des te meer ik kan gaan doen voor mijn kanaal. Ben je liefhebber van modeltreinen, abonneer je dan zeker op het kanaal. Bitte? Beweisfotos gibt's nicht. Nee. Ja, zum Beispiel. Da leuchtet gleich.
ondertussen ben ik weer even buiten frisse lucht aan het halen. Jullie hebben kunnen zien dat er opgebouwd werd binnen en natuurlijk ook de opening van de modelspoorbeurs. Bij de opening hebben we al langs wat verkoopstands gelopen. Ik heb jullie het een en ander laten zien en natuurlijk gaan we zo dadelijk weer terug naar binnen. En dan lopen we de rest van de verkoopstands ook nog af. Glaube ich keine. Ja doch, da hinten. Radius 2 und 3. Da in der Kiste. Gar kein Auto mehr für. Ich habe ja einen Sportwagen gebaut, voll.
Guten Morgen. 사실은 Überlegen Sie mal. Ein 20er Durchschnitt. Die werden wir uns in Frankreich gesehen. Solche Diorama, wo nur Frauen sind. Das ist die ganze Stadt. Ja. Den suchen wir alle. Ich glaube, da gab es vom Weihnachtsmann einen Bauch. Ja. Nee. Das ist heute der Leerkarton. Die ist auch sehr schön, ja. Aber 5 Generationen. Super.
Einmal deine Kiste hoch ausgefahren. War ein bisschen schöner. Die Löwe. Ja. Da ist viel Frage nach, oder? Ja, doch. Ja. Das kann ich mich auch erinnern. Ja. Und die Polizei, ja. Hier alte Dame. Das ist auch. Lautgut, das ist ein Radio. Okay. Ein Radio. Toll. Hier ist auch sehr schön, ja. Wenn ich schon eine, Ja. wenn man schon eine Anzeige da reinpackt von Bravo, dann Ja. kann man die auch wenigstens Ja, ja. Das ist auch zo'n. Okay. Genau, das, ja. Schöne Platten drauf.
Het is ook heel leuk om te horen van mensen die binnenkomen, bezoekers, dat ze deze beurs hebben kunnen vinden via mijn videokanaal. En ook dat ze graag naar mijn videokanaal kijken. Nou, dat geeft weer een pluspuntje extra. Ontzettend bedankt ook voor de complimenten. Ja, da sind heute einige weggegangen.
Ein Stück von einem schneiden und dann die kleinen Stäbchen mit der Bohrmaschine. Ja. Okay. Können wir uns ja mal besuchen kommen. Wir sind immer dienstags da, Dienstagnachmittags. Oh, in Im Goff. Und läuft da mit deinem Trafo? Micha!